Ik ben Bas, Bas Haring, ik ben filosoof. En als ik een lezing geef, dan krijg ik bijna altijd een thema of een onderwerp. En wat ik dan doe, is ik ga nadenken over de vraag... waar gaat het bij dit onderwerp nou ten diepste echt om? En is het mogelijk om er ook anders tegenaan te kijken? En die onderwerpen die variëren enorm. Dat kan gaan van diepgravende onderwerpen als verbinding en vernieuwing... tot hele platte onderwerpen, zoals bijvoorbeeld zeep. Daar heb ik ook eens een keer een lezing over gegeven. En uiteindelijk wil ik dan dat de mensen bij zichzelf te raden gaan. En dan hopelijk bereik ik dat iemand denkt van... hier moet ik eigenlijk nog eens een keer goed over nadenken. Dat is mijn hoofddoel. Thank you.